Maar we beginnen even met Auke Hielkema. Meneer Hielkema, Balk, het zuiden van de provincie, daar is het ijs slecht. Hoe kan het eigenlijk dat het daar zo slecht is? Ja, kijk, we hebben er hele grote theorieën over en ik denk dat de theorieën ook allemaal kloppen. We hebben 3 dagen lang allemachtige harde wind gehad, windkracht 6, 7. Dan wordt het water allemaal opgestuurd vanuit het noordoosten naar Gaasland toe. Propt zich daar in dat nauwe, toch wel een beetje enge, kleine vaart in verhouding met de grote vaart in Friesland. Op dat moment kan er geen ijs ontstaan, omdat er te veel wind is en te veel dingen. Op een gegeven moment gaat gelukkig, eindelijk gaat die wind liggen. Maar dan moet al het water weer eens een keer terug naar het noordoosten toe. Stroomt nog steeds, gaat van de Vreuzen en het Slotermeer, stroomt er doorheen. Nog geen ijs aan groeien. Eindelijk, stilstandwater, we hebben ijs. En mooi ijs. 4 centimeter. Komt er een dikke laag akelige sneeuw. 11 centimeter, het meeste van heel Friesland. Ja, kun je nog niet met de machines kun je erop. Je kunt er zelfs eigenlijk nog niet eens met mensen op. Toch probeer het, om een beetje te kijken. En ja, dan ga je heen met je goed gedrag. Ja. Maar we laten ons niet kisten, hoor. Nee, want u heeft nu een oproep gedaan om zoveel mogelijk mensen te vragen om eigenlijk mannetje bij mannetje of vrouwtje bij vrouwtje met de schuiver dat ijs sneeuwvrij te maken. Ja, wij hadden, nou ja, vanmorgen dachten wij, nou jongens, nu moet het toch eigenlijk wel kunnen gebeuren. We hebben de baan, trouwens hadden wij over het Slotermeer en zo, hebben we de zondag al doorheen gebracht. Dus dat zit allemaal goed. Maar die Luts, die wilde niet, dus toen ging die ijsmachine van ons er ook nog eens een keer door. Die veegmachine ging er door. Terwijl we dat niet verwacht hadden, want daar hadden we 8 centimeter ijs. En dan ging je door, maar ja, 4 centimeter fondant en 4 centimeter ijs. Wat is fondant? Fondant, dat is sneeuw. Dat is bevroren sneeuwwater. Watersneeuw of sneeuwwater, net hoe je dat wilt noemen. En dat ligt dan bovenop dat ijs. Dat is dus een brosse toestand van zo. En daar ging die machine doorheen. Dus toen konden we dus ook niet meer met die machines werken. En dan moet je toch weer op het oude ambacht. Ja. Met mankracht. Met schep. Ja, maar het is wel 7 kilometer, hè, wat moet gebeuren. Ja, is het nu vrij eigenlijk? Want we zien wel de beelden dat het hier gebeurt. Maar zijn ze daar nu mee klaar? Of, Ja, ze zijn vanmorgen, toen heb ik bij Omroep Friesland heb ik een oproep gedaan. Mensen, alsjeblieft, laten we weer even naar de oude tijden terugkomen. En met de hand dat ding schoonmaken. Ja. In de kortste keren hadden we een dikke 100, 120, 130 man. En die hebben met z'n allen dat hele stuk hebben ze schoongemaakt. En het is nu inderdaad schoon. En nu zijn wij natuurlijk, ja, tenminste, ja, allemaal, zitten we toch te hopen van morgen vroeg. Want straks was 13 graden onder nul. Hoeveel heeft het nou morgen gedaan? Hebben we morgen nu 3 centimeter extra. Hoeveel heeft u nodig? 5, 6. Dus dat zou met 2, 3 dagen zou dat klaar zijn? Dan wel, ja. Ja. Niet overal? Nou, als de wind niet gaat draaien en het vriest wat ze ons beloofd hebben, dan, wij willen wel, hoor. Ja, natuurlijk. Herbert Dijkstra, je bent van de NOS, gaat daar verslaan straks. Stiekem weten ze natuurlijk bij de NOS al wanneer het gaat plaatsvinden. Waar houden jullie rekening mee? Ik heb geprobeerd erachter te komen, maar ik ben niks wijzer geworden. Kom op. Echt niet. Nee. Al die apparatuur moet er naartoe. Ja, maar dat gebeurt even goed wel. Of het nu wel doorgaat of niet, die apparatuur die gaat er naartoe gesleept worden. Je moet natuurlijk wel vooruitlopen op de zaken. Dus dat gebeurt inderdaad. Waar houden jullie rekening mee als vroegste datum? Ja, bij mij als het morgen moet gebeuren, ben ik er klaar voor. Nee, dat begrijp ik. Waar jullie rekening mee houden. Ik ga daar niet over. Ik zelf niet. Ik wil een commentaar doen. Hè? Waar houdt u rekening mee? Want u staat te dicht bij het vuur wat dat betreft. Hoewel vuur eigenlijk geen fijne beeldspraak is nu. Ik heb vanmiddag een borrel gedronken met Wiebe Wieling en met Jan Oosterbrug. En toen hebben we besloten om de mond dicht te houden. Juist. Vertel dan eens even hoe een Janhoofd door het ijs zakt. Want het is geen sterk optreden natuurlijk. Nou, ik zei, wij willen altijd zo graag. Hè? Dan denk je, er moet wat gebeuren. We moeten die baan over dat Slotermeer moeten we erheen hebben. Naar Sloten toe, kom op, actie. En dus, wat zeg je dan? Zeg je, jongens, kom op, we gaan. Prikkers mee, boeren mee, kijken hoe dik het is. We lopen van Balk richting Sloten. En dan hou je dus rekening mee dat je een beetje bij de kant langs moet. Want er kan ook een kistwerk komen. En zo ga je. Nou,
10 centimeter, 11 centimeter. Dus de afstand werd steeds groter voordat we hoefden te prikken. Want het was toch steeds 10 centimeter. Ja. En we zijn zo'n beetje bij de grens met Sloten. Nou jongens, nou zijn we er ook bijna. Prikken, 10 centimeter, mooi. En ik loop zo eens even om me heen te kijken. En ik ben een beetje driest. Ik liep een beetje te veel ver naar voren. En met hetzelfde moment ging ik rechtstandig naar beneden toe. Kraakte niet, deed niks. Stond alleen tot zover in het water. Nou, toen zou ik eruit. En het water was zo bros. Dus ik ging erop liggen. En toen brak dat ook. Nou ja, dan zit je dus tot zover in het water. Want Dan kan een rayonhoofd toch behoorlijk gedeprimeerd raken, denk ik. Nou, viel wel mee. Want het is, net wat ik net zei, het water is warmer dan de kou boven. Maar niet als je daar natuurlijk 1,5 kilometer moet lopen naar de kloffie. Maar nou zit er dus een behoorlijk... Want u bent ook niet de minste qua postuur. Er zit dus een behoorlijk gat in dat ijs. Al 85 kilo maar. Ja, nou ja, goed, dat toch. is toch niet zwaar. Wordt dat nu getransplanteerd of zo? Of hoe krijg je zo'n gat nou dicht? Want het gat is mooi dicht. En het is nog nooit zo'n mooi ijs geweest als wat het voor die tijd was. Dat zou ervoor pleiten dat u steeds overal in ijs zakt eigenlijk. Nou, in feite wel, ja. Nou, wij hebben dus vanmiddag inderdaad een stuk van dat fondantijs hebben we met een kraan eruit gehaald. Ja. En helemaal eruit gehaald, want dat wilde niet meer aangroeien. En daar hebben we nog wat brokken ijs ingegooid, want het was maar 10 centimeter dik. Kijk, toen wij getransporteerden, hadden we ijs van 25 centimeter. Dat waren zulke blokken. Ja. En die werden chirurgisch mooi ter plaatse gelegd. Kijk, en dat is transporteren. En wat van die brokken in een wak gooien, dat noem je geen transporteren.